U wacht op een huurwoning in de stad Leeuwarden of een woning in een van de dorpen vlakbij de stad. Het gaat om een woning met lage huur. Dit heet een sociale huurwoning. Er zijn veel mensen op zoek naar een huurhuis met een lage huur. Daarom duurt het best lang voordat er een huis voor u is. Vooral als u een huis voor een groot gezin nodig hebt. U maakt samen met het COA uw dossier compleet met daarin een kopie van uw bankpas, uw burgerservice nummer, een kopie van uw verblijfsdocument, uw telefoonnummer en uw e-mailadres. De gemeente Leeuwarden zet u dan op een wachtlijst voor een woning. Als er een woning is, geeft de gemeente de woning aan iemand die het langste wacht. Het kan gebeuren dat iemand eerder een woning krijgt dan u, terwijl u langer wacht. De woning die vrijkomt, past dan niet bij u. Als u bijvoorbeeld jonger dan 27 jaar bent, krijgt u een kleinere woning. Als uw kinderen bij u zijn, krijgt u een grotere woning. De gemeente kiest de juiste woning en biedt u 1 keer een woning aan. U krijgt een brief van de gemeente Leeuwarden als er een woning voor u is. In die brief leest u in welke straat die woning staat. In die brief staan ook al een datum en een tijd waarop u de woning kan bekijken. En wanneer u het huurcontract kan tekenen. De woningen worden eerlijk verdeeld. U moet soms wel een jaar wachten op een woning. U kunt niets doen om dat te veranderen. Het helpt niet om de gemeente te bellen of te mailen. Zorg ervoor dat we weten welke woning bij u past. Geef veranderingen in uw gezin door aan uw contactpersoon bij het COA. Bijvoorbeeld als er een kindje bij komt of als u gaat scheiden. Ga voor meer informatie naar www.leeuwarden.nl en zoek op inburgering.